Elk jaar vieren we op 8 maart Internationale Vrouwendag. De dag staat in het teken van strijdbaarheid en het gevoel van solidariteit van de vrouw overal ter wereld. De Internationale Vrouwendag is ontstaan in de 20e eeuw doordat vrouwen opkwamen voor hun rechten, onder andere op het gebied van arbeid en kiesrecht. In Groningen vieren Russische stadjers Internationale Vrouwendag in buurtcentrum Corpus en Hoorn. Maar hoe vieren ze Internationale Vrouwendag eigenlijk in Rusland? Ja, Vrouwendag in Oost-Europa, in Rusland, Oekraïne, Wit-Rusland vieren wij altijd zo groot. Wij maken zo groot feest. Moeders, oude, moeders, oma's, leraressen, alle vrouwen, meisjes, iedereen wordt gefeliciteerd. We daren onze mama замечательные aleentje цветочки. Van huis uit ben ik zo opgegroeid dat 8 maart was altijd het feest nummer 2. Nummer 1 is oude nieuw. En Internationale Vrouwendag, of 8 maart, dat was feest nummer 2. Het was altijd een vrije dag in de Sovjet-Unie. Ook in Rusland nog steeds, afgezien welke dag van de week het is. En het is een soort moederdag, want die kennen wij niet in Rusland. Het is de dag wanneer alle dames vanaf geboorte tot aan de oudere leeftijd worden gefeliciteerd met de lente. Het is ook een beetje een feest van lente. Эй, ребятки, не зевайте, по цветочку разбирайте. Раз, два, три, начали. Want ook de moeders en de kinderen begrijpen, de meisjes, cadeautjes van de vaders. Ja, dat klopt. Alle vrouwen, meisjes en oma's worden door de mannen verwend. Ze krijgen allemaal mooie bossen, bloemetjes, cadeautjes en natuurlijk aandacht. Aandacht betekent dat onze mannen willen iets voor ons doen. Bijvoorbeeld huiswerk, afwas doen of koken. Ja, dat is ook een cadeau voor een vrouw. Yes! Сделаю для мамы все, что захочу. Уберу свой столик, вымою игрушки, постелю кроватку, куколки-подружки. Наш подарок маме мы на стол поставим. Вместе с куклой Ниной мамочку поздравим. En wat betekent het voor u? De mooiste dag voor mij, en niet alleen voor mij, voor vrouwen, alle vrouwen. Ja.
had to go away. My baby made me do it. I didn't have no whiskey and no rum or other fluids. Oh shit. Take this frown right off my face and teach me how to smile. I didn't have no car, no whiskey in my jar, no strings on my guitar, and no money for the bar. Oh shit. Waited all day long, biting on my tongue. I must do something wrong, cause no money comes along. Oh shit. Hey little man with your big breath, oh, sleeping in a pile of shit. I think